Nu door echt met deze bedrijven te investeren in duurzame energieopwekking laten zien dat we structurele investeringen doen. Dit levert gewoon structureel een andere energiemix op die de CO2-uitstoot verlaagt en uiteindelijk ook echt helpt om tot een onafhankelijkere energievoorziening tegen lagere kosten te komen. Als ik dan iets meer uitzoom en niet alleen naar energie kijk. Ik geloof heel erg in het voorstel van Bonaire om een klimaattafel te installeren. Waar we de komende tijd echt heel intensief mee gaan doorakkeren. Wat zijn nou de verschillende opgaven die we zien als we breed naar klimaatmitigatie en klimaatadaptatie kijken. En ik wil ook dat daar dan aanbevelingen uit gaan komen over hoe we beter klimaatbeleid voor Caribisch Nederland kunnen maken. En mijn advies of mijn gevoel zou zijn om dan niet een klimaatwet hier te gaan aanpassen, want dat is allemaal leuk, geduldig papier. Maar het ook vooral weer zo concreet mogelijk met elkaar te maken. Welke uitdagingen, bedreigingen, kansen zien we dan per eiland? En dan per eiland, zoals Marit ook net zei, echt een roadmap te maken over hoe kun je dan op mitigatie en adaptatie volgende stappen zetten. En wat mij betreft zal in ieder geval mijn inzet zijn om daar dus ook een structureel klimaatbeleid uit voor te laten komen. En niet alleen maar hapsnap losse acties met elkaar af te spreken. Nou ja, want wat je ook feitelijk ziet, dat we met deze stappen natuurlijk ten opzichte bijvoorbeeld van Nederland veel verder zijn. Ja. We zijn in Nederland nog lang niet op die 80% duurzame energie of zulke enorme hoeveelheden. En dat is natuurlijk wat je echt hier wil bereiken. Juist deze eilanden maken het mogelijk, overigens ook de andere eilanden in het Caribisch gebied, de landen, om inderdaad die duurzame energievoorziening veel sneller te realiseren. En die heeft dan ook veel meer nog een effect op de duurzaamheid, omdat natuurlijk elektriciteit een belangrijkere rol speelt. Bijvoorbeeld bij de productie van water, bij het zorgen ook dat je je huizen koelt, enzovoort, enzovoort. Dus er wordt ook veel meer elektriciteit gebruikt. Dus die duurzame energievoorziening heeft ook een groter effect weer op niet alleen maar de rekening, maar vooral ook natuurlijk op de hoeveelheid CO2 die wordt uitgestoten. Nou ja, en dan inderdaad die volgende stappen die naar adaptatie gaan, maar zeker ook bijvoorbeeld naar elektrisch rijden. Die worden dan natuurlijk heel interessant. Maar ik denk dat we hiermee ten opzichte van Nederland doen we wel 4 keer zoveel van wat hier ongeveer nu de huidige stand is. Pijnlijke waarheid. Ja.